Bij Zwanenberg zat ik dus op die afdeling organisatie buitendienst. Toen is op een gegeven moment mijn baas die is ziek geworden. En die schreef altijd, in die tijd had je nog verkoopwedstrijden voor de vertegenwoordigers. En dat waren echt hele spannende wedstrijden. En daar kon ze ook mooie prijzen mee verdienen. En dan schreef mijn baas, die schreef een wedstrijdverslag, maar die werd ziek. En toen ben ik uit eigen initiatief een beetje die wedstrijdverslagen gaan schrijven. En toen ben ik met mijn 22 of 23 jaar ben ik benoemd tot souschef van de afdeling organisatie buitendienst. En dat was een unicum, want ik ben voor zover ik weet de jongste souschef geweest die men ooit gehad heeft. Op een gegeven moment ging mijn baas weg en toen ben ik chef van die afdeling geworden. En dat ben ik eigenlijk gebleven tot de fusie kwam met Hartog. Toen ben ik eigenlijk toch gewoon hoofd gebleven van de verkoop buitendienst of zoiets. Ik weet niet precies. Daar ben ik gewoon chef van geworden. Dus voor mij is er op zich niet zo gek veel veranderd. Ja, ik werkte in de verkoop, zowel voor Zwanenberg als voor Hartog, dat de methode van verkoop dat die gewoon drastisch veranderd is. Toen ik daar kwam werken, en dat geldt dan voor Zwanenberg en voor Hartog, toen werd er nog geleverd aan winkels. Hè. Toen werden alle winkels in Nederland werden bezocht. Nou, ja, we hadden nog speciale hotelvertegenwoordigers die dus de horeca bezochten. En dan werd er gewoon aan ieder restaurant werd er rechtstreeks geleverd. Nou, we hadden bijvoorbeeld hier in Brabant 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 vertegenwoordigers en nog een hoofdvertegenwoordiger en nog een juffrouw op een verkoopkantoor. En dat geldt eigenlijk voor alle provincies, dus reken maar uit hoeveel mensen dat er toen nog in dienst waren om te verkopen. En dat is ook helemaal veranderd, want in die jaren heeft de groothandel zijn intrede gedaan. Geleidelijk aan is het helemaal verlegd van de detailhandel naar de groothandel.